De 29-jarige Laura komt uit Leeuwarden en barst van de energie. Ik weet niet waar ik nog steeds single ben. Waarom wil niemand mij? Hallo? Ik denk misschien dat ik toch mensen afschrik of zo op een of andere manier. Dat ik te druk ben. Ik ben echt een stuiterbal. Ze noemen me ook gewoon dure celkonijn. Kom op, Boeks. Qua uiterlijk wel sowieso langer dan mij. Een hele mooie glimlach en lieve oogjes. Gewoon een beetje hetzelfde soort humor. Gezellig. Ja, vind ik wel mooi. En dan glimmende oogjes heel leuk. Gewoon iemand die misschien iets rustiger is en mij een beetje wat beheerst. Nou, daar zijn we dan. Ik wil graag middel lang leven liefde, omdat ik denk dat dit het beste manier is, zeg maar, om wel iemand te vinden waar ik een relatie mee kan hebben, zeg maar. Mensen denken ook dat ik homo ben of zo, omdat ik gewoon nooit een vriendin heb. Ik val op Hollandse dames. Meestal zoek je je moeder als een vrouw, zeg maar. Dat hoor ik heel vaak. Apart. Hallo. Hi. Laura. Kevin. Aangenaam. Welkom. Welkom. Ik heb een wasbloem voor je meegenomen. Mooi, dankjewel. Ik ben heel zenuwachtig nu. Beetje, maar... Oh, god. Lieve date, hier zijn we dan, bij Lang Levende Liefde. Wat een avontuur die we samen gaan doorbrengen. Nice. Hou je een beetje van boeken of... Ik ben niet echt een boekenlezer. Ja, ik heb... Ook een drank meegenomen. Oh, lekker. Oh, komt goed uit. Ja, ik had ook nog wat meegenomen. Dit is Pookie. Dit is mijn kat. Dit is ook echt letterlijk oprecht mijn kat. Zolang je beweegt, dan is het goed. Wat is de meest rare date die je ooit hebt meegemaakt? Ik ben niet graag op date geweest eigenlijk. Nog nooit. Echt? Nog nooit echt op date? Nee. Niet echt. Echt mijn eerste date met mij. Ja. Oh. Ik ben zelfverzekerd tussen de lakens. Waar of niet waar? Ja. Ik heb geen idee. Nee? Nee. Nooit helemaal seks gehad nog? Nee. Oh. Oh, nee. Als je mij op straat zou tegenkomen of zo, zou je mij dan aanspreken? Ik zou zeker wel nakijken, ja. Oké. Okay. Ja. Oh. En jij bij mij? Nee. Nee. Waarom ben je toe aan een relatie? Je mist toch iets, zeg maar, om... Gewoon elke keer thuis komen alleen zo saai. Ja, maar met toen al een relatie mee. Ik wil gewoon mijn leven delen met iemand. Dat vind ik gewoon leuk. Ja. Twijfels horen bij de liefde. Dat moet je soms accepteren en vooral ook loslaten. Wat is er? Wat is er? Ik weet het gewoon even niet. Oh. Maar wat is er nou precies aan de hand? Ja. Ik weet gewoon niet. Ik vind het gewoon zo moeilijk. Dat vind ik totaal niet leuk eraan. Ja, weet je. Ja, dat vind ik niet echt aantrekkelijk of zo. Spreken jullie later, ja? Hallo. Nou, hoe vond jij het gaan? Alles? Ik vond me echt gewoon een leuke jongen verder. Weet je, je hebt gewoon een leuke glimlach, lekker vrolijk ben je. Je bent lekker gek af en toe. Dat vind ik echt wel leuk. Ik mis toch nog wel een beetje ook een beetje dat vonkje of iets of zo. Voor mijn gevoel ligt het misschien een beetje aan dat je nog net wat te verlegen bent. Dat... Nee, ik denk gewoon meer dat het gewoon niet gaat komen, denk ik. Nee. Maar je denkt niet dat kan nog komen als we elkaar verder beter leren kennen? Of... Ik denk niet dat het handig is om nog te verlengen. Omdat het dan is voor mij gewoon niet goed, want dan is het mij nog moeilijker. Oké. Is het niet anders? Nee. Doei, doei. Ga je reis terug? Ja. Doei. Na de teleurstelling... Meestal zoek je je moeder. Waarom wil niemand mij?